Welkom op mijn videokanaal. We zijn vandaag op een hele leuke plek. Ik ben vandaag beland in Zeeland. Ik was nog een kleine jongen toen ik er geweest ben en dat is het plaatsje Middelburg. Vanaf november hebben jullie kunnen genieten op mijn videokanaal van vele kerstvideo's. De maand december heeft sowieso al helemaal in het teken van kerst gestaan. Ik ben een hoop kerstmarkten afgegaan, zowel bij tuincentra's als in steden. Ik ben hier in Middelburg om deze feestelijke kerst eigenlijk af te sluiten met alle kerstvideo's. In januari begin ik weer met mijn normale video's. Verhaallijnen, plekken ontdekken. Noem maar op, natuurvideo's, dronevideo's. De normale video's komen er dus aan in 2025. Dat brengt me meteen bij het videokanaal met alle nieuwe abonnees. Van harte welkom, jullie zijn een gigantische steun. We gaan Middelburg maar eens verkennen. Ik neem jullie graag mee op deze virtuele wandeltour.